Zorgen moet je doen, niet maken. Zorg is persoonlijk. Onze jongste patiënten krijgen daarom bij de huisartsenspoedpost ook een persoonlijke behandeling. Onze artsen zijn zeer bekwaam in het opvangen en behandelen van uw kind. Huisartsenspoedpost Suriname. Uw zorg is onze zorg. Dames en heren kijkers en luisteraars van Cultuur TV Internationaal, van harte goedendag. Ik ben Raap Pengel, maar dat wist u al. En ik ben voor u op pad gegaan om u een bijzonder item te brengen vandaag. We weten dat Suriname in transitie is. En een heleboel Surinamers die in het buitenland wonen, Amerika, Nederland, België, Frankrijk, Dubai, zelfs soms bijna op de maan, die hebben hun hart aan Suriname verpand. En de kinderen van deze mensen, die zoeken hun bezittingen op, hun plekken in Suriname. De nazaten noemen we ze. En ze willen dat wat ooit voor hun is achtergelaten door hun voorouders in stand wordt gehouden. Maar ze doen ook andere dingen. Ze leven mee met hun bigismas in Suriname, die het niet echt makkelijk hebben. De regering in Suriname doet haar best. Maar de kinderen van de mensen die al heen zijn gegaan in het buitenland doen ook hun best. Zo zit ik hier naast een van de nazaten van een van de plantages in Suriname. Ik vermoed dat ze van meerdere plantages is hoor, maar dat is een vermoeden. Wat ik zeker weet is dat ze van een van de plantages afkomstig is. En als je de naam hoort, dan zal je die associatie niet zo snel maken. Maar what's in the name? Laat de naam je niet bekoren. Mevrouw Melanie Heerenveen, zo heet ze. Goedendag, mevrouw Heerenveen. Goedendag, meneer Raap. En wees welkom. Dank u. In ons programma. Mevrouw Heerenveen, ik heb in de vooraankondiging gezegd dus dat de nazaten van mensen die voor bezittingen gezorgd hebben in de plantages hun uiterste best doen om hun bigismas grani te geven, te eren. Woorden van gelijke strekking. En dat doet u ook. Jazeker. Waarom? Dat kan ik eigenlijk niet weergeven. Het is een feeling. Oké. Ja. Okay. Het is een gevoel en je hebt het of je hebt het niet. Ja? Ja. Je kan alleen anderen ook wakker schudden, erop attenderen en ze duidelijk maken wat jouw gevoel is. Ja. Dus dat is je ding. Ja, zo kan je het noemen. Ja. Jazeker. Je woont helemaal in Nederland en ik weet, ik volg u al een tijdje. Mag ik hier zeggen? Jazeker. Dank je. Ik volg je al een tijdje en ik weet dat heel veel van je geld gestopt wordt in Suriname. Op scholen in Suriname. Schooltassen, schooluniform, schoolkinderen, schoolboeken, school dit. Melanie Heerenveen. Internet zit er vol van. Maar wat krijg je ervoor terug? Krijg je er dank voor terug? Is de overheid met je aan het participeren? Is de plantage, zoals het genoemd wordt in Suriname, met je aan het participeren? Of is het iets wat Melanie Heerenveen, een roeping? Je doet het en voor de rest kan het je weinig schelen. Dank u wel. Dit is iets van Melanie zelf. Ja? Ik ben jaren terug gekoppeld door een familielid aan een organisatie in Nederland. Dat is de Captainsgroep, speciaal voor mensen komende uit La Prosperité. En daar ben ik een beetje op geattendeerd, op wakker geschud. En dat heeft mijn nieuwsgierigheid getriggerd, zodat ik samen met die groep ooit wat heb gedaan voor de kinderen van La Prosperité. En we zijn aan het groeien, dat groepje. Maar ik vind het een beetje langzaam gaan, dus heb ik uit mijzelf, als ik er zelf niet bij kan zijn, probeer ik iemand van de plantage, meerdere van de plantage, wakker te schudden, wakker te houden, om dan dat wat ik graag wil doen voor de mensen, of voor de kinderen vooral, om daarmee te helpen. En tot nu toe is het mij gelukt. Afgelopen jaar heeft Stephanie Snow, zij is de dochter van Kenneth Pengel, heeft daarbij geholpen. Er zijn apparaten vanuit de stad gehuurd. En de kinderen hebben een hele leuke kinderdag Dag van hun leven. Een dag van hun leven. Ja. En dat doe ik allemaal
uit eigen geld. Zo af en toe vraag ik een familielid van hé, ik kom wat tekort, kan je daarbij helpen? Of mijn vriendenkring. Ja. En ze mopperen op me, ze schelden uit, maar ze helpen. Je bent onvermoeibaar. Onvermoeibaar. Zeg, Melanie, natuurlijk kom ik straks op de jongste activiteit welke je alweer anno 2026 hebt uit de grond gestampt weer voor de mensen van La Prosperité. Maar welke Surinamer is nooit op Bersaba La Prosperité geweest om daar een duik te nemen in die kreek daar? Ik denk, er bestaat niet één Surinamer uit Suriname dat nooit gedaan heeft. We hebben het allemaal wel eens een keertje gedaan. Kan dat nog? Nou, dat kan. Het is niet meer, moet ik erbij zeggen, het welvarende stukje grond dat we hadden. Maar Oh jee, het komt terug. oh jee. Mark my word. Ja? Mark my word. We zijn Ja? ermee bezig. Oké. Ja, Oké. het water blijft heerlijk. Ja. Het donker Blakke water. water, Het ja. blijft trekken. Ja. Maar er moet aan gewerkt worden dat het weer aantrekkelijk wordt. Mooi zo. En geloof mij, we zijn ermee bezig. Oké. En niet ik alleen hoor. Nee. Wij allemaal die van daar afstammen. Trouwens, We hebben een doel. Ja, sorry hoor dat ik. Trouwens, Bersaba is meer kerkie, hè? Is meer kerkelijk. Hè? Als je kijkt naar 4 kinderen, Republiek, Overtoom en zo. Bersaba is ontzettend EBG, hè? Ja, dat zeker. En dat moeten we niet vergeten. Want je weet, God daarboven. En al weet je van, er is meer tussen hemel en aarde. Hij daarboven, hij leidt, hij begeleidt. En dat is die mensen van La Prosperité. Want u weet het, bij de waterkant, dat is Bersaba. Maar de plantage zelf heet La Prosperité. Aha. En de mensen, dat is hun houvast. Oké. En we komen er wel. Ik heb begrepen dat 4 kinderen een beetje Miami-achtig is geworden. Ja. Zo Maar we- geweldig, met Ja, allemaal mooie zeker. huizen en zo. Jazeker, maar we vergelijken niet. Nee, oké. Wij hebben ons Oké. eigen doel. Sorry. En we zijn iets langzamer, laten we het zo zeggen. Je weet, je hebt verschillende type kinderen, hè? Ja. En we zijn in de groei. Oké. Dus vandaar. Ja, ik wilde niet gaan vergelijken, sorry daarvoor. Maar nu vind ik dat ik wel naar die activiteit, de activiteit van nu moet gaan. Want Melanie Erveen heeft weer bedacht om voor de oudjes, voor de Bigisma's van de plantage, een speciale dag te organiseren, want Bigisma Day. Ja. Vertel. Nou, op 25 januari 2026 is het zover. Ja, samen met Celsius Burnett We zitten komt hier uit. in een gezelschap en sommige mensen gaan worden Van- opgehaald Ja. en die verlaten. Die komt uit de tak Pengel. Ik ben uit de tak Plet en ook Pengel. Maar goed, wij hebben een dag georganiseerd voor ouderen die afkomstig zijn van de plantage La Prosperité. Het is niet alleen voor de mensen die in de plantage wonen, maar het is ook voor de mensen in de stad. En vooral voor die. Want je weet het wel, als je op een bepaalde leeftijd bent, je bent slecht ter been, dan heb je hulp nodig om op jouw geliefde plantage te komen. Wij hebben dus bussen geplaatst om deze mensen op te halen. Maar een heleboel hebben aangegeven met eigen vervoer te te komen. zullen komen. Deze dag is gewoon Wat een om drukte van je welste Wij was. hopen, ze hebben zich opgegeven. Dat komt tot gisteren, dat was 20 januari. En het is de bedoeling dat de mensen gaan bundelen met elkaar. Dat we verhalen gaan delen. Dat we vooral lief met elkaar. Want leed hebben we constant. Dan is die weer overleden. Dus lief, plezier gaan we met elkaar maken. Verhalen gaan we met elkaar delen. En natuurlijk, de familiebanden gaan we weer versterken. En een beetje eten hoor. En eten en drinken, dat hoort erbij. Ja. Zeg Melanie, hoop je dat andere plantages in Suriname, andere districten, andere plekken in het land dit voorbeeld ook overnemen? Jazeker. Jazeker. Het is mij niet ter oren gekomen, maar ik denk dat ook zij dat wellicht doen. Ja. Wij hebben getracht, we zijn met een groep van pakweg 100 mensen of meer. Dus ja. 100, oh, dat Ja. is een heleboel. Ja. Maar goed, en wanneer is de exacte dag? Wanneer 25 januari 2026 Bigisma Day, La is Prosperité. Bigisma Day.
Uyabakondre. Uyabakondre. Dat is de andere naam voor La Wat Prosperity. mooi zeg. We zitten hier buiten bijna, hè? De wind Ja. waait en dat hoor je ook aan de opname. Het is lekker koel. Wat verwacht je van die dag? Regen, zon, wat verwacht je? Niets gaat jullie tegenhouden, dat weet ik. Niets nu al. houdt ons tegen. We hebben tenten geplaatst. Er zijn stoelen om te zitten. De locatie is helemaal aardig en mooi. Nou, we gaan er een leuke dag van maken. Sowieso gaat het regenen, het is regentijd. Maar niets weerhoudt ons om deze dag tot een geslaagde dag te Voor de maken. Bigisma. Voor de Bigisma. Alles voor de Bigisma. Voor de Bigisma. Wie is de oudste bewoner van Bersam op dit moment? Tot nu toe, Tanzana. Tanzana, hè? Tanzana. Die is 100, hè? Die is 100 Ja. jaar. Tanzana is 100. Ja. Wauw. Ja. En ze is er helemaal bij. En Helemaal bij, ik ben nog naar er geweest. Oh ja. Zeker, want je weet, je mag er niet voorbij Nee, voor de nee. blessings. Ja, ja, En ja. dat heb ik gedaan. Geweldig, geweldig. Ja. De plantage, is de plantage aan het groeien? Aan het komen de huizen bij? Ik denk het wel, want ik hoorde over een Van project. Dus er is van alles bezig. Oké. Ik heb de voorzitter nog niet gesproken daarover. Nee, oké. Maar ja, Ja. Ze zijn bezig. Cultuur TV die bemoeit zich, althans we zijn niet uit op sensatie, maar we willen dit soort dingen natuurlijk ook brengen aan de internationale gemeenschap, maar vooral aan de Surinamers die elders wonen in de wereld. Zijn we uitgenodigd? zeker weten. Ja? U bent van harte welkom Oké. om te zien hoe wij, familie, Plet, Pengel, Tina, Spiro, Paren, wie is er nog meer, Peroti, Oké. één zijn. In vuist maken. Eén vuist. Fantastisch. Alsjeblieft. Fantastisch, mevrouw Melanie. Ik bedoel Melanie. Ze zeggen niet het vele is goed, maar het goede is veel. We zouden natuurlijk de hele dag door kunnen praten over La Prosperité. Praten over de lekkere awaras daar en de dossies en de xaba. En de tetemanjas. En de tetemanjas Ja. en al die geweldige dingen. En de rol van de kerk natuurlijk in de plantage. Maar dat laten we voor een andere keer. Zeker weten. Maar Ja. nu nog een keer de Bigisma Day op 25 Januari 2026. 26. Dat is aanstaande zondag. zondag. Hoe laat Ja. start het? Wij starten om 12 uur, En gaan door tot 5 uur. zo hé. Dat de mensen op tijd weer terug zijn naar de stad. Oh ja, oké, Ja. fantastisch. Ja. Eh, En ook de mensen hebben we de gelegenheid gegeven dat zij naar de kerk kunnen gaan en op tijd er zijn. Want ze wilden erbij zijn, ze hebben gevraagd, en hoe laat start het? er is ook een Ja. kerkdienst. Nee, dat is in de plantage zelf. Dus de mensen, de bewoners van de plantage, Die gaan dus willen eerst naar de kerk. gaan. Ja, Ja. Oh, dat blijft Ja. hè, dat Ja, blijft ja, hè. dat blijft, ja. Wie is de dominee daar? Nee. Er is, weet ik niet Pinas, wie hè? die, dominee Pinas, maar zij is nou voor het hele paragebied. Zo. Ja, ja. Nou. Cornelia Pinas. Nou, oké. Ik ga je heel veel succes toewensen op die dag. Dankjewel voor de uitnodiging, we zullen er zijn. En laten we hopen dat het een estafette, een soort van olievlekreactie heeft, dat anderen het overnemen. Maar laten we vooral hopen dat het een echt succesvolle dag wordt. Melanie, mede namens alle kijkers van Cultuur TV Internationaal, dankjewel. En we blijven je volgen. Jazeker. Het Ja, laatste zeker. woord is aan jou hoor. Nou mensen, ik dank u voor uw aandacht. En u hebt het gehoord. La Prosperité, een pracht van een plantage. En dat wordt het weer. Ja, groetjes aan alle familieleden in binnen- en buitenland. Fantastisch. Ik Ik ga u ook groeten, lieve kijkers en luisteraars van Cultuur TV Internationaal. Ik vond het fijn om weer bij u te zijn en vooral met deze boodschap wanneer het gaat om onze seniorenburgers maken we geen grappen. En laten we trots zijn op mensen als Melanie Heerenveen, die geld nog moeite eigenlijk bespaart om hoe zeg je dat, onze bigismas naar de zin te maken, onze seniorenburger. Maar baru odi, wie is pode? Pranasman, kondreman, untambung. Maar dan vergeet u lomo serevi en uw lopcultuur TV te werden, wat we hebben van oren. Tot de volgende keer. Met dank aan de techniek in Amsterdam zeg ik, blijf wel liefdevol en vooral respectvol. Dag. zeker weten. Goeiedag.
Teki ukrabasi ano sheng, masa pemba ano sheng, begadoti ano sheng, na tampum fui ala. Zyler is natuurlijke selfcare, geïnspireerd op de rijke kruidenkennis uit onder andere Suriname. Voor vrouwen die willen herstellen, ontspannen en in balans komen in elke fase van het vrouw zijn. Of je nu net bent bevallen, je cyclus wilt ondersteunen of gewoon goed voor jezelf wilt zorgen. Zyler is er voor jou. Onze pure kokosolie is perfect voor de tere babyhuid en de verzorging van moeders. Onze theesoorten en vaginale stoomkruiden brengen rust, reiniging en herstel. Gun het jezelf. Of geef het liefdevol cadeau aan iemand die het verdient. Zyler, pure aandacht met de kracht van de natuur. Bezoek onze website op www.zyler.care en volg ons op Instagram en Facebook. Vaderland, Suriname is mijn vaderland, yeah. Vaderland, Suriname is mijn vaderland. Suriname is een heilig land, maar we doen wat toe onheilig staan. www.kulturu.com for the generation them.